Nói kiểu là giống là nói về kiểu kiểu giống như hurra football và cái gì football và dạ phần NC. Zetten hun nou in Volendam? Nee, we zetten in Nijmegen. In onze eigen stad, het is kermis. Daarom zien we hier met die palingmeisjes. En wat denk je? Hier is het leven nog, bewegen. Welkom bij aflevering 8 van Hansje. Even terug naar vrijdag. 4-1, dat was NEC, dat willen we zien. Ik heb die Schenk van MVV nog gesproken over die vorige NEC. Hij was niet blij met die 3 punten voor onze club. Hij zit nou in de ziektewet. Wat kan die kleine Ron van ons zo groot zien van onze club? Een eigen tribune. Een rondje bikkelen op het veld met die andere bikkel. En dan heb je in de vuurkant het restaurant waar bikkels heet. Moet het niet gekker worden. Dat vind ik wel mooi hoor. Normaal ging ik zaterdags altijd naar de oude vandaag gym. Maar deze keer hoefde ik niet. Na vrijdag, zoveel gejuicht gesprongen. Het was helemaal, alles was los. Het ging wel lekker. Alleen hadden ze het vuur de rust al af moeten maken. Jongen, wat hadden wij een kans. Na die 1-1 zat ik weer knap te knijpen. 12:07, we kunnen wel even vergroeten hoor. Er is weer licht aan de horizon. We staan op de 3e plek en we kieken weer naar boven. Favoriete speler, Ferdi Cardioloog. En Wouy Schenk gollen. En die jongen is 3 punten tot Dalle. Die vond ik ook wel goed keeper. Die Fransman, Steven Lange-Gil. Dat wil een goeie zijn. Als je nou die kerel is. Toen hij de eerste keer naar de training kwam, is hij 2 keer geflitst. Die braken, we hadden die kerel een kans gehad. Die had er echt 10 opgelegd gehad. We gaan eerst vrijdag naar beneden, naar de mijne. Of als het de jouwe, zei ik tegen mijn wief. Pak je koffers, man, want we gaan naar Limboland. Het mijnenveld in Sittard. Dat was dit kijk, hè. Het Offerman Joostenstadion, Noordwijk. Die lui doen niet verzekeringen. Maar tegen ons kun je niet verzekeren. We komen voor 3 punten en het eigen risico is voor hun zelf. Als ik die naam van die trainer van hun hoor, denk ik altijd een Coup S. Ik kan dan niet kiezen. Bananensplit, Dan Blanche of Sunday Olly. Scheidsrechter Martin Perez. Hij is wel in Nederland geboren, maar meer weet ik er ook niet van. Dat gekloot maar onder de 19 voor Oranje, dat is wel lastig. Cardioloog, die Ferdi van ons, die kan niet meedoen. Hij moet in Malta een Maltese leeuwtje ophalen. En ja dan, het is een tandenborstel in België laten liggen. Je gaat die ophalen en die zien we ook even kwijt. Nou, ik hou het toch op een 1-3 voor ons. Zien we hier in het Kronenburgerpark, hartstikke mooi, treffen we hier 2 NEC supporters. Ja. Wat denk je dat ze vandaan komen? Iets Vietnam, man. Mooi jij zeggen. Vietnam van de NEC voetbal. Ja, goed zo. Ja.